Leuk dat jullie kijken naar Roadtrip Duitsland. In deze serie van 7 afleveringen rijden we in 3 dagen vanuit Berlijn terug naar Nederland. Om ondertussen de vetste en engste locaties te bezoeken. We bezoeken een crematorium, 2 gevangenissen, een nazischool en een compleet ingericht hotel. Abonneer zeker even op mijn kanaal om niks te missen van onze roadtrip. En dan wens ik jullie heel veel plezier bij het kijken van deze serie. Nou, dit is dus dag 2 van onze roadtrip door Duitsland. We worden hier net wakker in Berlijn en we gaan nu eens even verder kijken. Want er staan nog hele zieke locaties staan er op ons te wachten. Dus we gaan kijken of we die locaties binnen kunnen komen en we gaan alles voor jullie filmen. Nou, we lopen nu dus richting het gebouw. Het gebouw zie je hier al... Ik denk dat ik hier al kan zien. Maar het is nog wel even een dingetje om een ingang te zoeken. Want er zit naast zit gewoon een bedrijf. En die mensen hoor je misschien wel op de achtergrond hoor je gewoon werken. Dus we moeten niet te opvallend doen en kijken of we een ingang kunnen vinden. Dit is dus heel het bedrijf. Het is echt bizar groot. Maar daarachter is dus nog een bedrijf. En daar ergens staan dus mensen. Dus we moeten even oppassen als we dit hek overheen gaan. Dat ze ons niet zien. Nou, we hebben dus even langs het hek gelopen en we hebben hier dus ingang gevonden. Hier is het hek al helemaal plat gemaakt. We kunnen er echt makkelijk overheen. Zo. Nu zijn we op trein. Hier hebben we nog een oude treinrails. En nu moeten we even oppassen. En hoe we ooit naar beneden gaan komen. Nou, gelopen denk ik. Het is echt immens groot. Dus er is nog een hele opgave om hier naar beneden te komen. Want het heeft gevroren vannacht. En het is hier allemaal best wel glad. Je moet echt goed oppassen. Oh man. Ik glijd echt flink hard weg. Ja, we zijn er bijna. Zijn er, daarachter zijn ze bezig. Hier, daar zie je de hijskraan zie je bewegen. Dus ik ga dit stuk even overrennen. We hebben dus net het hek zijn we overgeklommen. Nou is het alleen nog even de vraag of we een ingang kunnen vinden in het gebouw. Want de andere jongens zijn al eerder geweest. En nu is alles dichtgemaakt, dus we moeten even kijken of er nog een ingang is. Maar het wordt wel moeilijk, denk ik. Kijk maar. Je hebt daar wel een raampje. Misschien kunnen we daar wel doorheen. We zijn dus nu binnen deze kerncentrale en moeten echt oppassen waar we lopen. Want het is allemaal niet in een hele goede staat meer. We moeten echt... Koopdieven zijn hier ook al geweest. Overal liggen van deze plaatjes. Van deze. En als je erop gaat staan, dan ben je misschien de lul. Want er zitten echt grote diepe gaten zitten eronder. En nu even kijken... Of we nog de controlekamer kunnen vinden. Die schijnt dus nog helemaal intact te zijn. Dus ik hoop dat we die nog kunnen vinden. We lopen nu rechtstreeks naar de controlekamer toe. Maar je ziet echt dat het echt bizar groot is. Kijk dan. Net slot maken. Ja,
echt immens groot. Nou, we lopen nu dus de trap op naar de controlekamer. Ik hoop dat die nog intact is. Oh, zo te zien wel. Ik zie het al door het glas heen hier. Oh, dit is ziek. Kijk dan hier, al de knopjes. Dit is echt heel vet. Hier, de telefoon ligt er ook nog. Het is echt heel vet. En hier natuurlijk ook nog allemaal knopjes. Ik weet ook niet waar het allemaal voor is. Maar dat is natuurlijk de energiecentrale geweest. Al die panelen en elk paneel is dus van een ander deel van deze energiecentrale. Dan zie je dus gewoon die hoofdschakelaar. Kun je gewoon draaien. Nummertjes, nog allemaal knopjes. Ik ga er allemaal niet te veel aanzetten. Voor hetzelfde geld staat er nog ergens stroom op of zo. Daar moet je altijd voor uitkijken. En die knopjes natuurlijk ook in die. Of vet. Hier midden in deze ruimte staat ook gewoon nog een tafel. Ook gewoon nog de telefoon hier zo. En nog een informatieboekje misschien over machines of zo. En zelfs het kopje met de thee en zo staat er gewoon nog. Plantje. Die zijn wel nep, maar wat vet. En hier ook nog allemaal borden en zo allemaal erin. Het is echt bizar dat mensen dit allemaal achterlaten. Maar je moet je voorstellen dat je gewoon hier misschien met een, ja, ik denk misschien wel 20 man of zo zat. En dat je gewoon heel de dag gewoon alleen maar naar knopjes moest kijken. Ik zou dat echt niet kunnen. Er zat gewoon aan elke paneel zaten er gewoon mensen die gewoon heel de dag lang heel de energiecentrale in werking hielden. Nou, we hebben dus net de controlekamer gezien van deze energiecentrale. En dat is zo bizar om te zien als gewoon alles nog intact is. Gewoon elke keer weer. Je komt in huisjes waar alles nog staat. Maar dit is toch wel echt heel wat anders. Maar we zijn dus hier ook met Rasco, dus abonneer ook zeker even op zijn kanaal. Alleen ik moest nog wat filmen, nou zijn we Wesley en Teun kwijt. Dus we moeten even kijken waar ze zijn, maar ik denk dat we ze zo wel vinden. Hier hebben we ook nog een ander kamertje. Even kijken wat hier nog in zit, ik heb er ook nog van. Misschien een opslag is dit, hier hebben we nog die handschoentjes liggen. Hier hebben we nog allemaal spulletjes. Een handvaten. Misschien is het een werkkamer, denk ik. Zit hier ook nog spullen. Een bankschroef. Misschien als er wat kapot was of zo aan de machines. Dat hier dus waarschijnlijk al het gereedschap lag. Om al die machines dus weer te repareren. Hier liggen ook nog mijn sleutels. Geen idee waar dat allemaal voor is, maar hier ook nog allemaal schroefjes en moertjes en dingen. Hier ook nog een kast vol. Kijk even hierboven, hier heb je gewoon een soort van kamer staan waar je dus al deze kranen en zo mee kon bedienen. Check ook die haken daar zo. Dat is echt wel heel ziek. Deze konden gewoon door heel het bedrijf
konden deze gewoon helemaal over die rails, konden ze dus helemaal naar de andere kant van de loods. Hier hebben we dus nog een machinekamer die was een stuk donkerder. Hier heb je ook nog een soort van informatie of zo. Hier ook nog alles is gewoon nog helemaal intact. Je moet echt uitkijken waar je staat. Kijk dan. Hoe vet. Alles ligt hier gewoon. Ik weet niet waar ik nu eruit kom. De rest ben ik alweer kwijt. Ik loop hier ook alleen. Check dan. Al die apparatuur en zo. En hoe hoog dat ook doorloopt. Hier, kijk dit. Check deze controlekamer. Dit is zo vet. Dit dan. Al het behangen zo is allemaal losgelaten van de oudheid. Al deze hendels en zo allemaal. Ik moet zeggen, wel serieus verstand hebben van die machine, zal je dit allemaal bedienen. We hebben nu alles gezien en we gaan weer snel naar buiten. Ik wil dus net met mijn drone gaan vliegen, die ik echt misschien nu 3 dagen heb of zo. Alleen met al dat staal en zo hebben we dus geen GPS. Dus ik vloog al vol tegen de zijkant van die fabriek aan. Dus we moeten even straks 2 nieuwe propellers erop zetten. En dan kunnen we gewoon weer door. Dus ik zie jullie straks buiten. Zo, nou, we zijn er gelukkig weer buiten. Ik wil jullie super erg bedanken voor het kijken naar deze video. Als jullie nou een super vette video vonden, laat dan even een like en een leuke reactie achter in de comments. En als jullie nou meer willen zien van deze vette locaties, abonneer dan even onder op mijn kanaal.